het geheime wapen, de kampioenskoeken. Hè? Dus daar ben je voor. We zullen hem even, Ja. even hier beloeken, Henk. Alsjeblieft. Ja, dit ben we mooi. Zo, dit is wel een mooi spel. En sinds we die koeken gaan winnen we alles, dus ja, dat houden we er gewoon in. Dat is een geheim. Ja, dat is een geheim. Ja, je moet het weten, ik wil het net zeggen, maar ja. Het geheim van Henk is gewoon, het is gewoon, ja, hij bouwt iets op, mij joh. Hij maakt het vriendschap met die, maar tevens iedereen die baas. En dat is zijn sterke punt. Ik ken hem ook net dan van altijd vriendelijk. Hij is altijd vriendelijk, zegt hij, maar hij blijft baas. Hoe het maar de tussenstand is van de kaartverkoop. Niels, hoe is de stand? 9400. Goed zo. Ja. Dus hoeveel moeten we nog? Nou, nog een 3, 4, 500. Goed zo, dat komt ook wel ja. goed. Ja, goed, je merkt gewoon een hele opgewekte sfeer. Henk die weet iedereen echt te triggeren tot het positivisme. En ja, ik denk dat dat is Henk's kracht uiteindelijk. De sfeer is een stuk relaxter. Ja, je merkt wel dat, maar dat komt ook als je wint, dan wordt het allemaal wat relaxter. Maar de sfeer is echt is uitstekend. Mooi joh. Zit de man met ons druk bezig. Klasse jongens, hé. Mooi. Wacht even. Jo. Ik had het idee dat Alfons Arts meer defensief voetbal speelde. Henk de Jong is meer gewoon aanvallend. Dus ja. Dus Henk de Jong is wel goed bezig. Ik heb het punt al. Ho! Ja. Juist draaide me even om bij de nek om in de laatste seconde. Ja. Maar het gaan we uitpraten, Justin Jonne, want het bloed het heen je, hè? Goed, we hebben plezier en daar staat alles bij. Plezier, durven fouten maken, hard werken met z'n allen, maar ook op zijn tijd even lekker dollen. En dat kan ook op een training. Maar ze weten allemaal wel wat we graag willen. En we moeten niks, maar we willen wel heel graag. En dat straalt ook vanaf. Ja, en dat is iets dat is ongrijpbaar. Dat is iets dat ontstaat. Nou, ik moet zeggen dat daar is Henk de ideale persoon voor. Eventjes even de boeren losgooien. Altijd voor de wedstrijd even om 4 boeren. Ja, dat is gewoon lekker. En dan ben we weer klaar voor. Het is in zekere zin ontspannender, wat ontspannender. Het is net of er wat minder druk is, terwijl de druk eigenlijk hoger is. Ja, eigenlijk is dat tegengesteld. Het begint natuurlijk in het leven altijd met zelfvertrouwen. Weten wat je kunt en wat je niet kunt. En het maximaal uit jezelf halen. En ja, daar moet je wel zelfvertrouwen voor hebben. En dat positiviteit, positief in het leven staan, maar positief naar iets kunnen kijken. Ondanks dat het wel eens wat tegen zit. Ja, dat is heel mooi. Ik krijg sms'jes van de harde kern van Heerenveen met heel veel succes. En we hebben zin aan om volgend jaar tegen elkaar te spelen. Iedereen denkt dat Henk als trainer zo ver gekomen is omdat hij als mens goed is. Die verhalen hoor je allemaal. Maar Henk die heeft heel veel verstand van voetbal. En Henk die kan het ook heel duidelijk en simpel overbrengen naar een groep. En daar ook op trainen. Kijk, voetbal hoeft helemaal niet moeilijk te zijn. En Henk die kan dat op een hele simpele manier, wat heel lastig kan zijn, een bepaald systeem. Maar kan het op een hele simpele manier overbrengen naar een groep en dat ook laten zien. Ja, goed, en dat is ook Henk zijn kwaliteit. En niet alleen het mens gebeuren, wat iedereen zegt en wat iedereen denkt. Maar er zit veel meer achter die man en dat vind ik wel prachtig, dat vind ik mooi.
Zo. Zit erop. Nou, wist ik wel geen online of net? Ja, nog hak me nog. Neem niet een biertje en dan is het klaar. Yes? Ja, Nou, best. aan het zien, hè. Hoi, mooi dat je me wint. Hoi.